Welkom in Marta's atelier. Vandaag wil ik het eventjes hebben over structuur en in dit geval hier de structuur van een ananas. Hoe begin je daar nu aan? Wel, in eerste instantie ga je de contour gaan bepalen van deze ananas. Hij ligt hier een klein beetje schuin, dus ik heb hier de schuinte bepaald van hoe die ligt. En dan heb ik gekeken naar de breedte, hoeveel maal deze in de hoogte gaat. En de breedte gaat hier eenmaal in de hoogte en nog een klein restje. Eens je de contour hebt, dan kan je beginnen met het zoeken naar licht en schaduw. Aangezien het licht hier van links komt, betekent het dat de volledige rechterkant in schaduw zit. En dit ga je in eerste instantie gaan aanbrengen. Dus het betreft ook een rond voorwerp. Dit wil zeggen dat de schaduw ongeveer op die manier zal verdeeld worden. Ik ga hier de hoekjes afnemen. En dan begin ik hier te schaduwen. Dus ik schaduw met de vorm mee. Dus ik heb nu in mijn verdeling licht schaduw. Dan heb je hier ook nog een stuk slagschaduw. Die dus lichter wordt naar gelang deze zich verder weg bevindt van het voorwerp. Eens ik dit heb, dan kan ik kijken naar hoe deze elementen zich bewegen in deze schil. En aangezien het een ronde vorm is, gaan die ook de vorm van die ronding gaan volgen. Dus er zit eentje hier, er begint eentje hier, eentje hier, hier, hier. Dan breng je de verdeling aan. Wat je hier ziet op deze schil. Dus hier heb ik 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dus dat zit al goed. En dan hebben we hier nog de beweging naar beneden toe. En nu heb je de verdeling van
deze verschillende stukjes in de schil. En dan kan je de stukjes gaan intekenen. Dus je hebt telkens een soort vierkantje en over dit vierkantje heen heb je een vliesje, zou ik zeggen. En dan heb je hier een naast deze. En die hebben dus telkens een harder stukje en daarover een vliesje. Dus dit zie je hier eigenlijk praktisch niet, want hier zitten dan blaadjes overheen. En dan krijg je dit hieronder. Het is werkelijk bijna een puzzel wat je samen moet leggen. Het best is van rij per rij te gaan intekenen, zodanig dat je de weg niet verliest in al deze aparte stukjes. Dus ik ga deze rij per rij af. Dit vind ik het gemakkelijkste om niet de weg kwijt te geraken. Moet dat nu exact hetzelfde zijn? Ik denk het niet. Tenzij je een botanisch kunstenaar bent natuurlijk. Dan moet dat wel. Maar dan zit je daar ook wel, denk ik, een paar dagen aan. Dus je ziet, ik vind het nog altijd tamelijk chaotisch om het te tekenen.
Omdat je zoveel verschillende vliesjes en vierkante stukjes krijgt. En dan, als je eens dit hebt, dan ga je moeten gaan schaduwen natuurlijk. Ik zit hier aan de bovenste rij, dus wat wegdraait van het licht zit in schaduw natuurlijk. En dan heb je hier twee stukjes die tegen elkaar komen en heb je een soort van occlusieschaduw. Hier heb je opnieuw schaduw doordat het vliesje wegdraait. Hier heb je dit ook, dit zit achter het vliesje. En dit stukje draait weg van de lichtbron. Dan heb je hier een stuk die schaduw is. En dan heb je hier dit vliesje. Dus dit hier, oké. Dan komt dit stuk hier bovenuit. Dus hier zit ik in de schaduwkant. En hier zit een stukje wat licht vangt. Zo ook hier. Nu, als je deze zelf tekent, kan je dit groter tekenen. Dan is dat iets makkelijker. Dus dat zit hier ook in de schaduw. Ik voel hier de structuur.
En zo kan je dus verder gaan opbouwen. Het is een zeer goede oefening naar observatie toe. Ook een goede oefening om je concentratie te houden. Ik raad het wel niet aan mensen die nog maar juist begonnen zijn met tekenen, want het is een tamelijk complex gegeven. En om niet ontmoedigd te geraken, is het best van een iets simpelder voorwerp te gebruiken. Dan heb je natuurlijk ook nog de blaadjes. En de blaadjes, dat teken ik gewoon door observatie. Hoe het ene blad in het andere past. Het is zoals een puzzel bijna. Voor mensen die graag een uitdaging hebben, wel, dit is er eentje van. Nu, hoe doe je dat? Je moet de blaadjes apart zien. Je moet de verhouding zien tussen de blaadjes onderling. En ondertussen moet je ook het grote geheel blijven zien. Dus uiteindelijk is dit de definitie van tekenen. Dus je ziet de details, je ziet de verhouding tussen de details onderling en je ziet de details in verhouding met het groter geheel. Dus dit is een zeer goede oefening om eens te zien hoe ver je observatie reeds staat. Ook voor mij. Daarom doe ik graag eens een oefening als deze. Wanneer je alle puzzelstukjes bij elkaar hebt, probeer dan ook eens dit te gaan weergeven. Dus door de schaduw die elk stukje met zich meebrengt, zie je een bepaald patroon. Dus dit en dit. Dus probeer dit ook eens te verkrijgen nadat je alle puzzelstukjes hebt getekend. Of misschien kan je ze in eerste instantie weergeven, dat kan ook. Het is misschien wel geen slecht idee om het eerst te doen. Want ik heb al gemerkt
dat dit een beetje verloren gaat bij het tekenen van al die aparte stukjes. En dan heb je natuurlijk nog de slagschaduw. Die heel donker is onder het voorwerp. En dan lichter wordt naarmate dit verder van het voorwerp verwijderd is. Ziezo, beste mensen. Dus probeer het zeker ook eens. Zeer goede oefening. En ik hoop jullie terug te zien in een volgende video. Dag!